Tadaa! We hebben een mystery box van de Flying Tiger. Hij was €4 en we gaan kijken wat erin zit. Moment suprême. Een poncho. Leuk. Een deurmatje. Leuk. Dit is toch wel echt een super kleine deurmat, of ligt het aan mij? Hier past 1 voet van me op. Kan je nog... Oh, sorry baby. Kusje, nee, kusje. Oh, Poppy. Sorry baby. En volgens mij zit er nog wat in. Een potje of zo. Op zich is hij wel cute. Nou, hij is wel cute. Nou, dikke priem. Laat even weten wat jullie ervan vinden. En ik zie jullie bij de volgende video. Later.